Dit is de Wereldomroep. 24 uur per dag. Wereldwijd via satelliet en internet. Marion Koekoek met het NOS-journaal. 10 jaar na de invoering van de euro moeten de euromunten en biljetten het nog steeds zonder bijnamen doen. Volgens het genootschap Onze Taal blijkt eruit dat de Nederlanders de munt nog steeds niet omarmd hebben. Ten tijde van de gulden heette bijvoorbeeld een munt van 10 cent een dubbeltje en een briesje van 25 een geeltje. Bij de intrede van het 100 gulden biljet met een vogel erop heet het biljet al heel gauw snip. Geen enkel eurobiljet of euromunt heeft in de afgelopen 10 jaar zo'n soort bijnaam gekregen. Genootschap Onze Taal zegt dat iets pas een bijnaam krijgt als het geliefd, omarmd of aaibaar is. En dat is de euro kennelijk nog niet gelukt. Inwoners van Samoa hebben al voor de jaarwisseling uitbundig feest gevierd. Het eilandje in de Stille Oceaan ging rond middernacht van 29 naar 31 december. Het eiland ligt rond de datumgrens en besloot een dag over te slaan, zodat het in de pas loopt met Australië.